Proclamatie van Hare Majesteit de Koningin. Mijn volk, nadat ons land met angstvallige nauwgezetheid al deze maanden een stipte neutraliteit had in acht genomen, is in de afgelopen nacht door de Duitse Weermacht zonder de minste waarschuwing een plotselinge aanval op ons gebied gedaan. Ik richt hierbij een vlammend protest tegen deze voorbeeldenloze schending van de goede trouw en aantasting van wat tussen beschaafde staten behoorlijk is. Ik en mijn regering zullen ook thans onze plicht doen. Doet gij den uwen met de uiterste waakzaamheid en met die innerlijke rust en overgave waartoe een rein geweten in staat stelt. Het bombardement op Rotterdam werd op 14 mei 1940 tussen 1:30 en ongeveer 1:15 uitgevoerd door Duitse bommenwerpers in het kader van de Duitse militaire overval op Nederland. Het bombardement van een kwartier vernietigde bijna de gehele historische binnenstad van Rotterdam, mede door de branden die ontstonden. Er kwamen 711 mensen om en ongeveer 80.000 inwoners werden dakloos. Het bombardement was de reactie van de Duitse invallers op het verzet van de Nederlandse troepen, vooral bij de Afsluitdijk, op de Grebbeberg en aan de Moerdijkbruggen, waardoor de Duitse opmars werd vertraagd. De Duitsers hadden een snelle opmars door Nederland, België en Luxemburg gepland in de veldtocht tegen Frankrijk. Het bombardement leidde nog dezelfde dag tot de overgave van Rotterdam. De stad brandt dagenlang. De bommen en de branden daarna verwoesten 25.000 woningen en 11.000 andere panden.
Een oppervlakte van 258 hectare stad is verwoest. Er wordt een begin gemaakt met puinruimen en het in kaart brengen van de schade. Deze inventarisatie wordt op een kaart als verwoest gebied vastgelegd. Hierop staan de huisnummers van de panden die nog overeind staan. Kort nadat de Duitsers Nederland bezetten, kondigden ze maatregelen af tegen de Joodse inwoners. Ze mogen niet meer werken als ambtenaar. Hebben ze een winkel, dan wordt die gesloten. En in parken, cafés, bioscopen, musea en zwembaden verschijnen bordjes met de tekst voor Joden verboden. In de zomer van 1941 werden hun persoonsbewijzen voorzien van een J. Vanaf 9 mei 1942 waren alle Nederlandse Joden verplicht een Jodenster te dragen. In 1942 worden uit het bezette Nederland steeds meer Joden weggevoerd naar Duitsland. De 17-jarige Rebecca en haar 25-jarige verloofde Maurice denken dat ze bij elkaar kunnen blijven als ze getrouwd zijn. En daarom doen ze dat zo snel mogelijk. De opa van Rebecca zorgt ervoor dat ze kunnen onderduiken in de Breepleinkerk. Koster Jacobus de Mars maakt naast het orgel op de zolder een schuilplaats. Meijer en Ida Kool
De ouders van Maurice hebben een stoffenwinkel aan de Beierlandselaan in Rotterdam. Omdat ze als Joden geen zaken mogen doen, besluiten ze ook onder te duiken. Na een vergeefse poging elders belanden zij ook op de orgelzolder. Een half jaar daarna worden aan de andere kant schuin boven het orgel nog 2 mensen ondergebracht. Het apothekersechtpaar De Zoete. Hun dochters zijn door het verzet naar andere adressen gebracht. Hadassa, een van de meisjes, zit ondergedoken bij de familie van de Leer, die zondags de dienst in de Breepleinkerk bijwoont. Het domineesgezin Brillenburg-Wuurt maakt het mogelijk dat hun dochter, zonder dat zij dit in de gaten heeft, na de dienst kunnen zien. Dankzij het Rotterdamse verzet is er voldoende eten voor alle mensen in de schuilplaats en ook voor de mensen die hen helpen. Rebecca Kool raakt zwanger en begin januari 1944 bevalt ze van een zoon. De Surinaamse oogarts Dr. Leo Leslie, de domineesvrouw Gerda Brillenburg en verpleegster Riek Dekkers assisteren bij de bevalling. Het jongetje wordt vernoemd naar zijn opa en de koster en krijgt als roepnaam Emiel. Voor ieders veiligheid blijft de baby het overgrote deel van de tijd in de kosterswoning waar zijn moeder als het kan bij hem is. Annie, de dochter van de koster, komt na de grote razzia van 10 en 11 november 1944 samen met haar man en hun 7 maanden oude baby inwonen bij haar ouders als dekmantel voor de kleine Emiel. Op 14 april 1945 vindt er een grote overval plaats waarbij de koster wordt opgepakt. De onderduikers dreigen alsnog ontdekt te worden. Al slaan ze mijn man dood, hij zal jullie nooit verraden. 3 weken later is Nederland bevrijd en zijn alle onderduikers veilig. Iedereen heeft het overleefd.